In Vlissingen komt een cruiseschip te liggen waar meer dan 1000 asielzoekers kunnen verblijven. Maar wel onder strenge voorwaarden, zoals politietoezicht en extra huisartsen. Ja, onze boodschap was duidelijk richting de staatssecretaris. Dit zijn onze voorwaarden, daar moet aan voldaan worden. En als er niet aan voldaan wordt, komt er geen cruiseschip deze kant op. En verder in deze uitzending. Speciaal voor jongeren een mosselburger. En verzorgingshuis Nieuwe Stijl. Goedenavond. Vlissingen wil 1100 asielzoekers opvangen op een cruiseschip. Die komt in de buitenhaven te liggen, dus buiten de stad. Het schip zou daar in elk geval een half jaar moeten blijven. En op diezelfde plek is nu Ariane Lafort. Ja, Ariane, meer dan 1000 asielzoekers. Hoe gaat de gemeente dat doen? Ja, we zijn in de buitenhaven. Als je dan kijkt, het cruiseschip komt te liggen tegenover de oude marinekazerne, waar op dit moment al honderden asielzoekers worden opgevangen. En tegenover die oude kazerne heb je dan een steiger. En daar moet dus dat cruiseschip komen te liggen, waar dan ook nog eens een keer 1100 asielzoekers op worden geplaatst. Dus bij elkaar is dat een grote groep van zo'n 1500 mensen. Vandaar ook dat Vlissingen tegen het Rijk had gezegd dat cruiseschip mag komen, maar wel op voorwaarden. Voldoende medisch personeel, voldoende huisartsen, voldoende politietoezicht voor de veiligheid, maar ook bijvoorbeeld voldoende recreatiemogelijkheden voor de mensen hier. Daarvan heeft het Rijk tegen Vlissingen gezegd, dat komt helemaal in orde. En toen heeft Vlissingen gezegd, oké, dan mag het cruiseschip komen. En wethouder Koen Bertijn legt uit waarom. Ten eerste de schrijnende situatie in Ter Apel. Goed, we kennen de beelden. Mensen die op stoelen slapen, meerdere nachten achter elkaar. Dat is één reden. Een tweede reden, we vangen nu ruim 400 asielzoekers op, vluchtelingen, in de marinekazerne bij de buitenhaven. Dat gaat tot nu toe geruisloos. Geen enkel probleem voor de omgeving. Dat waren de redenen voor het college van Vlissingen om te zeggen, wij gaan onderzoeken of we daarmee kunnen werken. De staatssecretaris heeft aan alle voorwaarden van Vlissingen voldaan. Want u zegt ook van er moeten voldoende huisartsen en er moet ook voldoende politie zijn voor de veiligheid daar. Ook aan die voorwaarden is voldaan. Kijk, we zitten al krap in de politiesterkte, in de huisartsenzorg. Dit konden we er als Vlissingen niet bij hebben qua veiligheid, qua zorg. Dus daar moet aan voldaan worden en er gaat aan voldaan worden. Onder Vlissingers wordt gemengd gereageerd op de komst van een schip met 1100 asielzoekers. Overlast is altijd wel een dingetje, dat je denkt van, hebben we er geen last van, van de mensen? Maar nee, ze zijn van harte welkom. Ja, als het nodig is, dan is het nodig. Dus ja, liever niet, maar ja, ze zijn nergens meer tevreden over. Ze hebben overal klachten over. Dit is niet goed, het eten is niet goed en... We komen tandartsen tekort, we komen huisartsen tekort. Hoe gaan we dat oplossen? Ja, dan wordt aan al die voorwaarden wordt voldaan, heeft de staatssecretaris toegezegd. Ja, waar haalt hij die vandaan dan? Ja, er zijn ook een hoop vluchtelingen die hier komen alleen om een beetje geld en geluk te zoeken. Ja, ik krijg gewoon zoiets van mij mogen ze komen. Die mensen die worden stapelgek in zo'n klein hutje op dat schip. Die gaan de stad in. Dat wordt niks. Ja, Ariane, gaan de plannen sowieso door? Nou, morgenavond dan komt de Vlissingse gemeenteraad bij elkaar en dan kunnen ze hun wensen en hun bedenkingen kenbaar maken tegenover het college van burgemeester en wethouders. Maar het is dat college wat dinsdag aanstaande de definitieve knoop doorhakt. Nou, het wordt waarschijnlijk toch een hele interessante vergadering morgenavond, want de POV, een lokale oppositiepartij, die heeft al een motie ingediend om te zeggen, nou, wij zien het in ieder geval niet zitten. Dankjewel, Ariane. De GGD Zeeland wil geen Zeeuws bevolkingsonderzoek laten doen naar PFAS. In plaats daarvan moet er een uitgebreid landelijk onderzoek komen. De GGD volgt daarmee het advies van een team van experts. Een onderzoek onder de Zeeuwse bevolking naar de gevolgen van hoge concentraties PFAS in de Westerschelde zou weinig zin hebben. Dat neemt de ongerustheid niet weg en je kunt er niet zoveel mee. Een landelijk, meerjarig onderzoek met specifieke aandacht voor met PFAS vervuilde gebieden is wel zinvol, zeggen de experts. De schadeclaim van 90 miljoen euro die de gemeente Schouwen-Duiveland boven het hoofd hangt, is een stuk minder realistisch na een uitspraak van de Raad van State vandaag. Die oordeelt dat de gemeente correct heeft gehandeld door een streep te zetten door de plannen van Brouwerseiland. De projectontwikkelaar van de vakantieeilandjes rekende erop dat het plan doorging omdat daar afspraken over waren met het college van burgemeester en wethouders. Maar de gemeenteraad had het volste recht om anders te beslissen, zegt de Raad van State.
De zaak rond een miljoenenclaim is een andere rechtszaak, maar de kans dat die claim wordt toegewezen is nu wel heel klein geworden na de uitspraak van vandaag. Mosselen moeten een jonger publiek gaan aanspreken en daarom op een andere manier gepresenteerd worden, wil de Zeeuwse mosselsector. En zo werd vandaag tijdens de aftrap van het seizoen de Mosselburger gepresenteerd. Het was een goed jaar voor de mosselkwekers. De prijs was hoog door de goede kwaliteit en dus veel blije mensen bij de officiële opening van het mosselseizoen voor bodemcultuur. Een symbolische opening, want de mosselen zijn al in de winkel te koop. Op de dag dat we de pers uitnodigen, dan moet het ook zo zijn dat er al overal breed mosselen te verkrijgen zijn. En je kunt dat nooit allemaal op één moment overal tegelijk hebben. Dus dat moet altijd een aanloopje hebben. Dus dat is, meestal zijn er al 1,5 week van tevoren al mosselen te verkrijgen. En dat is ook prima. De vooral Belgische en Franse media zagen hoe de symbolische eerste sleep werd binnengebracht. En zoals ieder jaar werden ze ontvangen door tv-persoonlijkheid Jan Boskamp. De mosselsector moet de komende jaren vernieuwen. Er gaat meer gebruik worden gemaakt van mosselzaadinvanginstallaties en er staat meer vernieuwing op de agenda. De mosseleten vergrijst en daar wil de sector iets aan gaan doen. Die toekomstige vernieuwingen liggen vooral op culinair gebied. Er wordt naar nieuwe manieren gezocht om mosselen te presenteren en te bereiden. En daarom wordt het komende jaar een groot onderzoek gedaan door de HZ en Wageningen Economic Research. Een eerste voorbeeld is de nieuw ontwikkelde Mosselburger. Ja, dit gaat de markt veroveren de komende jaren. Dit ga je overal zien. Het idee is eigenlijk om op positieve manier een alternatief te bieden voor varken, rund en kippenvlees. De Mosselburger is deze zomer te vinden op verschillende festivals en met strandpaviljoens in Nederland en België. Ze wonen er nu ruim een maand. De 123 bewoners van het nieuwe zorgcentrum Zierikzee in Zierikzee. Vanuit het verouderde verpleeghuis Cornelia verhuisden ze naar een hypermoderne ruimte waar gewerkt wordt volgens een nieuw zorgmodel. En voor velen is dat wel even wennen. Gelukkig is het droog. Wie bij Zierikzee naar binnen of naar buiten wil, moet soms even geduld hebben. Want de hoofdingang blijft dicht zolang er signalen zijn dat daar een bewoner in de buurt is die niet zelfstandig naar buiten mag. Want de bewoners kunnen zich hier binnen een bepaalde leefcirkel vrij bewegen. Ze dragen een volgchip. Zo kan het personeel zien wie eventueel naar buiten glipt en vervolgens ingrijpen. Af en toe gebeurt dat wel eens, als ze meelopen met de familie bijvoorbeeld. En geeft dat extra hectiek voor jullie? Nou, op het begin wel, maar nu wordt er steeds meer structuur gelukkig. We weten hoe de telefoons ongeveer werken en hoe de deuren werken, dus dat is wel fijn. Nou gaat het wel prima eigenlijk. De gedachte achter dit systeem is dat bewoners met dementie minder gaan dwalen wanneer ze meer bewegingsvrijheid krijgen. In het verleden was daar veel agressie, omdat ze maar een heel beperkt stukje leefruimte hadden. En nu mogen ze eigenlijk door heel het pand, wat zorgt eigenlijk dat stukje enorm gereduceerd is. Dus eigenlijk dat is nu al merkbaar? Dat is nu al merkbaar, ja. Gelukkig sprak een van de artsen mij daar vorige week op aan en die zei ook, Niels, nou de mensen met dwaalgedrag, daarin zien we al echt ander gedrag naar boven komen. En dat betekent dat ze wat rustiger zijn en dat ze ook hun weg aan het vinden zijn. Maar er zijn ook kritische geluiden. Een heleboel mensen bevalt het goed, maar er zijn ook wel kritische kanttekeningen. Want het is ook wel de mensen met somatische problematiek. Ja, die zaten in het verleden met andere mensen aan tafel waar ze het gesprek mee konden voeren. Nu zitten ze wel eens met iemand aan tafel die het allemaal niet meer zo goed weet. En die soms bijvoorbeeld een roepgedrag vertoont of een boterham van het bord van de andere bewoner afpakt. Ja, dat zorgt nog wel eens voor wat irritatie. Volgens het management is het een punt van aandacht en wordt geprobeerd daarin te sturen. Maar is daar wel voldoende personeel voor? Dat niet direct, maar wat ik wel merk is dat het nieuwe gebouw ook wel aantrekkingskracht heeft op zorgcollega's. Zowel intern, maar ook van extern. We hebben een aantal vacatures openstaan en de reacties zijn er echt overweldigend op. Dus we hebben de komende weken heb ik echt heel veel sollicitatiegesprekken in mijn agenda staan. Bewoonster Nel Schot is heel blij met haar nieuwe ruime appartement met eigen spulletjes en eigen badkamer. Al vindt zij sommige dingen ook nog ingewikkeld. Soms moet je wel eens 3 keer zuchten. Als er weer iemand aan je deur staat te morrelen die de verkeerde kamer heeft en denkt dat die bij jou woont, dat is best wel moeilijk. En dan is er nog iets dat anders gaat dan voorheen. Het personeel volgt het ritme van de bewoners. Allemaal tegelijk opstaan hoeft niet meer. Dan moet je die mensen toch, of die meneer of die mevrouw, toch laten liggen. Want je kunt ze niet uit bed halen. Nee. Dus dat is best wel dat was voor mij best wel wennen. Ja, maar je kan ze lekker laten liggen. Wat is dan het probleem?
Ja, ik vind als je dan met eten, als je ze dan om 10 uur of half 11 uur uit bed haalt, om 12 uur gaan ze hier toch warm eten. En dan denk je, ja, hoe ga ik dit oplossen? Dus dat moet je de mensen ook vrij in laten. Dus dat is best wel een dingetje. Daar liep ik best wel tegenaan. Alles is anders. Voorlopig zal het nog wel even wennen blijven, behalve dit. Ik zit op hier een heel mooi plekje aan het eind van de gang. Vorige week was ik jarig. En toen, dankjewel. En toen kwamen mijn kinderen en mijn kleinkinderen en mijn achterkleinkinderen. En we hebben allemaal heerlijk buiten gezeten en gebarbecued. En net als vroeger thuis. Ja, dat is natuurlijk geweldig. Redelijk zonnig vandaag. Het was een graad of 21. Er was wel wat bewolking en die was soms dik genoeg voor een kring om de zon. En ze zeggen, kring om de zon, regen in de ton. Nou, dat klopt. Vannacht valt verspreid wat regen. Ook morgenochtend nog, maar in de loop van de dag klaart het op. De Zeeuwse bultrug is dood. Hij, of eigenlijk zij, is gisteren dood aangespoeld op Vlieland. Het dier was een paar maanden lang regelmatig te spotten voor de Zeeuwse kust, tot plezier van velen. Maar een paar weken geleden vertrok ze hier en nu dus dood aangespoeld op de Waddeneilanden. Ze is niet aangevaren en ook niet verstrikt geraakt, maar waaraan ze dan wel dood is gegaan, wordt onderzocht. Ja, en als je nou nieuwsgierig bent naar dat onderzoek en hoe ze de bultrug ontleden, kijk dan even op onze website voor de liefhebber. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.